Het verschil met juster, zinnen en de jas. Dus koer de jas het weer aan. Maar het weekend stiert ik in het teken van koud waar. En dan binnen de verschillen in een paar dagen groot. Juster wel nog zo'n 16 op plakken, has 17 graden. En Juwet, nou ja, dan bedoel je stiekem bij zo'n 10 of 12 graden. En nou het waar van Joen en vannacht. Bewolking is er. En er kan stadig onder zijn wat rein vallen. Vooral vannacht en wat letter vannacht. En dat is lichte rein. Je houdt net een soort wetter, smiet net een soort wetter op met de en de temperaturen staan 2 en 4 graden. En de wind uit het westen, noordwesten waai en die is zwak of matig. Letter vannacht uit de wind naar het eerst en dan helpt er aan in het kustgebied want vrij krachtig. En dan Monodai. Monodai hebben we het eerst op bewolking. In de maand misschien in het zuidwesten en zuiden nog een beetje rein. Vierde is een droege dag en staat er gewoon meer zinnen. Dat is positief, want deze dag vindt dus meest droeg. En de temperaturen morgen zijn rond 8 graden. De wind noord-noordoost, koud aanvullend en die is matig en vrij krachtig. En als we dan toch goed die koude wind hebben, mensen de winterjas met aan, de trui met aan, want nog een keer het viel koud aan. En dan de nacht van sneeuw op sneeuw, min 3, min 4, misschien op plakken min 5 graden. En dat betekent plantjes die er net zinken, het zijn diepfrost, bescherm je. Op naar sneeuw, een prachtige dag, zinnen, we kunnen erop uit, maar weer maar de winterjas aan. Temperaturen zo'n rond 9 graden en de wind noord-noordoost zwak of matig. In de nacht weer een paar graden frost, dan verruut je, dan man je maar 8 graden, in de nacht nog min 1, klinkt wat zinnen. Deze maandje droeg waar, de temperaturen rennen op naar 10 graden en in de nachten staat er gewoon geen frost meer. We moeten hem aan, maar weer even in het waarsje.